Slachtoffers van een misdrijf op Curaçao hebben conform het nieuwe wetboek van strafvordering Curaçao recht op een schadevergoeding in het geval zij slachtoffer zijn van een misdrijf. Dit kan oplopen, het bedrag dat u kunt krijgen, kan oplopen tot 50.000 gulden maximum. Het slachtoffer heeft daar conform ons wetboek van strafvordering recht op. Een verzoek kan worden ingediend voor de behandeling van de strafzaak tegen de verdachte of de verdachten. De Stichting Slachtofferhulp Curaçao of de medewerker Slachtofferhulp van het Openbaar Ministerie Curaçao kan de slachtoffer van dienst zijn bij het opstellen van de schadevergoeding. De rechter kan in zijn uitspraak beslissen dat de schadevergoedingsmaatregel van kracht is. In dit geval moet de overheid de schadevergoeding aan het slachtoffer voorschieten. Bij de Stichting Slachtofferhulp Curaçao op de Santa Rosaweg of bij de medewerker Slachtofferhulp van het Openbaar Ministerie Curaçao in de Tempel in Punda kunt u meer informatie hierover krijgen. Zowel het Stichting Slachtofferhulp Curaçao als de medewerker Slachtofferhulp van het OM Curaçao zijn u hierbij zeer graag van dienst.